Goedenavond, dit is PNM Vandaag. Met vandaag kasteel de Kevelberg op rand van faillissement als gemeente niet bijspringt. We hebben wel goede moed en er wordt ontzettend hard, vooral door ons team, gewerkt. Maar het wordt wel kritisch. Nog 37 schutterijen in de race voor Den op het OLS. En het is de week van de Limburgse popmuziek. Dit is PNM Vandaag van maandag 8 juli. Goedenavond. Het modernste kasteel van Nederland kampt met financiële problemen. Waar de gemeente vorig jaar al bij moest lappen, lijkt het voorbestaan van kasteel de Kevelberg in Kessel in de huidige situatie een probleem. Het kasteel hoopt dat de gemeente garant staat voor steun. Er moet structureel geld bij om kasteel de Kevelberg in Kessel overeind te houden. Anders is het faillissement binnen enkele maanden in zicht. Begin dit jaar deed de gemeente een eenmalige bijdrage van €75.000. Een onderzoek wat daarna is uitgevoerd laat zien dat een structurele bijdrage nodig is. Dat plan hebben we gemaakt begin van het jaar en dat laat heel duidelijk zien dat een dergelijke bijdrage structureel nodig is. Vervolgens heeft de gemeente nog een extern bureau ingehuurd om een bureau wat zeer ervaren is in dit soort complexen. En met dat bureau zijn ze nu in gesprek en die toetst nog een keer ons plan en die gaat een advies uitbrengen, of die heeft een eerste advies al uitgebracht aan de gemeenteraad. En wat is dat advies? Dat weet ik niet, want dat is in een besloten vergadering gebeurd waar wij niet bij waren. Dus dat is gemeenteraad, college en bureau geweest. Is dat niet gek, want u bent beheerder van het gebouw? Nou, nee, ik denk dat het heel normaal is. Alleen we hebben natuurlijk gesproken met die adviseur. Dus die heeft hier gesprekken gevoerd, heeft onze cijfers ingezien. Dus we hebben wel... Nou ja, ik kan wel zeggen dat die grofweg tot dezelfde conclusie komt als ons. Dat weet ik wel, ja. De situatie is nogal zorgelijk op het moment. Ja, maar eigenlijk niet anders dan wat we wisten. Want eigenlijk weten we dit al een jaar of 5, 6. Al vrij snel na de opening werd duidelijk dat dit concept heel moeilijk rendabel te maken is. Het is een mooi concept, commercieel, gecombineerd met maatschappelijk in dit gebouw. Nou, heel mooi, heel veel activiteiten. Alleen om hier winst te maken, dat is eigenlijk niet mogelijk. En dat is de conclusie van ons. En ik denk ook van de externe adviseur. Het kasteel werd in 2015 aan flinke verbouwing geopend en wordt gebruikt voor evenementen, vergaderingen en er is horeca. Na corona bleek dat een bijdrage uit het steunfonds corona voor verenigingen en stichtingen niet genoeg was om het tekort aan liquide middelen op te vangen. Daarom doet de stichting Behoud Kasteel de Kevelberg een beroep op de gemeente. Ik denk grosso modo dat je denkt in de orde van grootte van 1 ton. En eigenlijk zouden we nu iets meer moeten kunnen investeren om in de loop der jaren betere resultaten te kunnen gaan boeken. Maar orde van grootte is wel denk ik 1 ton. Ja, en er moet snel wat gebeuren, begreep ik. Ja, want inderdaad, we gaan nu weliswaar een periode in waarin er veel activiteiten zijn. Dus dat is wel gunstig. De maanden die het meest rendabel zijn. Maar ja, we hebben natuurlijk al een half jaar gedraaid. Toch weer op dezelfde manier als vorig jaar. Dus ja, er komt een moment dat er wel geld bij moet. En dat is wel dichtbij, ja. Dus eigenlijk is het nu aan de gemeente om een uitspraak te doen. En de gemeenteraad zou in september het onderwerp tijdens een raadsvergadering behandelen. Op tafel liggen ook varianten zoals volledig met vrijwilligers werken of het kasteel wordt verkocht aan een commerciële partij. Onze voorkeur is zeker dit, omdat het een hele mooie mix van activiteiten is en omdat we 365 dagen per jaar, minus eerste kerstdag, open zijn. Die toegankelijkheid die vinden we heel belangrijk. Maar als de keuze van de raad anders is, dan zullen wij dat uiteraard respecteren. En B, denk ik dat ook dan heel veel mooie dingen mogelijk zijn. Helemaal commercieel zou ik zeer jammer vinden. Want ja, dat gaat wel ten koste van de gemeenschap. Helemaal met vrijwilligers. Ja, ik zou moeten zien hoe het scenario eruit ziet. Maar dat zou ongetwijfeld ook heel mooi kunnen worden. Spreekt u ook met de partijen wat zij vinden op dit moment? Ja, ik heb gesproken met diverse raadsleden en ik proef een soort terughoudendheid. Dus wel jammer als het kasteel niet meer zou bestaan in deze vorm. Maar nog heel veel terughoudendheid over, moeten wij bijspringen als gemeente. Wolters hoopt op een zomer vol activiteiten en toeristen voor het kasteel en dat er snel duidelijkheid komt over de toekomst.
September zou wel eens te laat kunnen zijn. Nou, ik had het liever een uitspraak vandaag natuurlijk. Maar nou, als dat de keuze is, dan moeten we dat natuurlijk moeten we dat volgen. En dan moeten wij heel hard werken de komende maanden om inderdaad om overeind te blijven. En dat is wel kritisch hoor. We hebben wel goede moed en er wordt ontzettend hard, vooral door ons team, gewerkt. Maar het wordt wel kritisch. Het was weer spannend onder de schietbomen gisteren in Doenrade bij het OLS. De schutterijen uit Balo, Beringen, Grashoek en Kessel maken nog altijd kans om het Oud-Limburgs Schuttersfeest te winnen. Zondagmiddag begonnen de schietwedstrijden. Op boom 25 links. Sint-Petrus-Rogel. Op inschieten is nog... Na het koopschieten op het OLS waren nog 53 schutterijen in de race. Vorig jaar waren dat 44 schutterijen. Na 2 kavelronden kwam zondag het schieten ten einde. Er zijn nog 37 schutterijen over en die keren volgende week zaterdag terug onder de schietbomen in Doenrade. De schutters uit Balo, Beringen, Grashoek en Kessel mogen nog dromen van den Voor schutterij Sint-Barbara uit Ruiver kwam er al snel een einde aan de schietwedstrijden. Als zevende viel de schutterij af. Sint-Georgius en Sint-Sebastiaans uit Bezel werd in de tweede kavelronde uitgeschakeld. Zaterdag gaat het dus verder. Dan schieten de 37 overgebleven schutterijen om de winst. En na deze uitzending is de optochtdeelnemers uit onze regio te zien. Schutterij Sint-Urbanus uit Grashoek die heeft op het Oud-Limburgs Schuttersfeest hulp gekregen van schutterij Sint-Monulfus en Sint-Gondulfus uit Maasmechelen. De 2 schutterijen liepen gezamenlijk mee met de optocht door de straten van Doenrade. Zaterdag deed de Grashoekse club nog een oproep voor het vinden van een drumband. Zonder drumband mag de vereniging niet deelnemen aan de optocht. De Belgische schutterij schoot de hulp. De oproep was tevergeefs, maar de schutterij stak wel de helpende hand uit. De popmuziek staat deze week in de spotlights. In het Kerkenbuske in Helden treden deze week artiesten op. Onder meer Holy Crap, band New Riot, Eva en Larissa en Ab en Nicky betraden en betreden het podium. Think of what we have, baby, I'm headed back west. Woensdag is er nog een avond van de Limburgse popmuziek. Dat was het nieuws voor vandaag. Je leest alles op onze site en de gratis PNM-app. Nu de optocht van het OLS. Fijne avond.